Ik ben bij... bij Rob in de achtertuin. Vroeger toen ik 15 was, toen wilde ik al Chrysler rijden. Ja, ja. Wie niet? Ja. En zo kwam jij dus bij deze camper. Want ja. Of had je hiervoor ook al een camper? Ja, we hadden een Ford Remore. Welkom allemaal, leuk dat je kijkt naar DW Vlog. Ik heb mijn camper geparkeerd in Barneveld. En waarom Barneveld? Nou, daar zit Rob. En Rob die heeft mij gemaild naar aanleiding van mijn oproep. Als je nou eens je camper aan me wil laten zien, mail me dan eens eventjes. En ik heb Rob geselecteerd uit een van de 60 aanmeldingen of zo. En we gaan gewoon eens even kijken naar zijn camper. En vooral naar het verhaal wat hij te vertellen heeft. Want dat is echt hartstikke leuk. En daar zou je hem hebben, Rob. Hallo. Hey, Rob uit Barneveld. Ja, hey, kijk eens dan. Oh, ja. Ik zie dat je de microfoon al op hebt. Ja. We faken niks hoor met DW Vlog. Hey, leuk om je te zien man. Fijn. Ja, dankjewel. Leuk. En ik heb hem ondertussen mijn camper natuurlijk al naast jouw wagen gezet. Ja. De goede, dus bij de hand te kijken, die zien dat we wel even een bakje hebben gedaan. Daar staat Fientje. Die gaat weer wedden dat hij weer gaat liggen. Dat is een luie hond, jongen. Ja, ik zie dat de vlog zijn. Alleen maar slapen. Maar dit is wel jouw Buster Liceo. Ja. Wat is het verhaal? Hij is samen van mijn gezin, hè? Ja. Niet alleen van mij. Oh, dus van je gezin. Ja. Hoe ziet dat gezin van jou eruit? Nou, we zijn met z'n vieren. Kom, we lopen er even heen en dan zetten we de camper op de achtergrond. Ja. Jullie zijn met z'n viertjes. Ja, ik heb een hele lieve vriendin, Sylvia. En mijn dochter, Evie, 12 jaar. En Tess, die is 3 jaar oud. 12 en 3 jaar oud? Ja, 12 en 3 jaar oud, ja. Dat klinkt alsof jij een beetje wild slaapt, zeg maar. En, we zijn heel trots en heel blij. Geweldig, man. En zo kwam jij dus bij deze camper. Want of had je hiervoor ook al een camper? Ja, we hadden een Ford Remore in 2007. En fantastische camper ook, alleen een half integraal. Ja. En als je dan een tweede kindje erbij krijgt, dan krapjes, worden we krapjes. Ja. En toen op zoek naar iets anders. Ja. En dat is deze geworden. Fantastisch, man. Dit is wel een speciale, want er zijn niet zoveel. Nee, volgens mij wordt deze ook niet, is deze niet, die komt niet uit Nederland, dit type. Het is een geïmporteerde camper. In principe zijn alle campers natuurlijk geïmporteerd. Ja, uiteindelijk zijn ze allemaal geïmporteerd. Ja. Ik heb hem wel bij een dealer gekocht. Wel in Nederland gekocht? Wel in Nederland gekocht, ja. Op de beurs in Assen zijn we tegen deze aangelopen. Spannend. Ja. Wat maakt deze camper zo bijzonder, Rob? Nou, hij heeft twee losse bedden achterin, waar je een gangpad is door en de badkamer zit achterin. Okay. En wij slapen bovenin, voor. Ja, ja. En de twee meiden hebben allebei een eigen bedje. Zo, fantastisch, dus, man. Ja. Hey, zullen we eens even binnen gaan kijken? Ja, lijkt me een goed idee. Leuk, leuk. Ja. Welkom. Zo, wat een ruimte, man. Heerlijk, hè? Heerlijk. Ja, ja, dat is natuurlijk fantastisch van zo'n integraal camper. Ja, bij vol integraal heb je natuurlijk gewoon echt die ruimte. Ja, die volle ruimte, de volle breedte. Ja, ik weet het als geen ander. Die ruimte is natuurlijk fantastisch. En als jij een half integraal gewend bent, dan was dat wel even wat schakelen. Dan kom je binnen en dan zie je echt een 7 ruimte. Ja, fantastisch. Fantastisch, ja. Ja. Hoe oud is deze wagen? 2019. Oké. Ja, hij is... En hij is gebouwd op Citroën, zag ik? Ja, Citroën, 165 pk. Ja, handbak dan, hè? Handbak, ja. Dat kan niet anders met Citroën. En ik ben er heel blij mee. Ja. Ik heb echt vermogen ruim voldoende. Hij is wel 3500 kilo. Ja. Dus hij kan opgekeurd worden nog naar, van mijn... Iets van 38 of 32. 38 al, heeft hij een lightje zien, maar dat is meestal met... Ja. Want hij kwam uit Frankrijk volgens mij, hè? Ik denk het wel, ja. Als ik de papieren nakijk van oudsher, dan is het een Franse camper. Ja. Ja, dan is de kans heel groot dat er een lightje zien onder zit. En dan kan je hem inderdaad nog ophogen tot 38,5, maar dan moet je wel je C-ruimers even gaan halen. Of heb je dat? Nee, dat is nog wel een dingetje. Dus, maar goed, kijk, we gaan natuurlijk altijd iets te zwaar op vakantie. Ja, dat is iedereen. En dan moet je maar gokken dan, hè? Ja. 30% is overbeladen. Die NKC die doet elk jaar weegactie. En daaruit komt dat we 30% overbeladen zijn, mensen. Dus niet met een volle watertank gaan rijden, half tankje diesel. Wij horen bij die 30%. Ja. Nou ja, ik wou zeggen, ik ook. Maar ik ook met mijn vorige camper. Ja. Nu niet meer. Nee, maar we hebben eigenlijk nooit in Marije Oostenrijk, Zwitserland overal in. Maakt nog niks. Ja, leuk. Ja. Hey, de meeste ruimte heb jij achterin je wagen. Ja, klopt. Ja, we hebben hier dus Tess de bed. Dus, zo. Ik heb een mooi wiegje voor haar gemaakt waar ze in kan liggen. Dus die kan ik eigenlijk, heb ik even aangepast zodat het makkelijker campervriendelijk is. Zeg maar zeggen. Dus dan kan ze hier in en eruit. Ja, en dan kan ze niet vallen. Ja. En, hey, dat heb je zelf gedaan, want jij bent een houtbewerker, zei je net bij de koffie. Ja. Want van huis uit timmerman dan? Of hoe heet ik ben wel ooit timmerman geweest.
En ja. van huis uit, mijn vader is metaalbewerker, dus lastig geweest altijd. Oh, maar ik ben de houtkant op gegaan. Oké. Okay. Ja, ja. Schande van de familie dan, of niet? Ja. De houtkant op. Ja, ja, de houtkant op. Ja, ze hebben allemaal wat. Dus, groot. Ja. Nou ja, je houdt schonere handen, hè? Met hout. Dat is een beetje houtvormachtig, hè? Dus, ja, dat is waar. Maar wat een ruimte, joh. Dus hier, hier liggen de meiden. Ja, hier de jongste en hier de oudste. Ja, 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 fantastisch. Ja, hij is nu nog leeg voor de vakantie, wordt hij nog lekker gevuld. Ja, maar dat snap ik. Dus, maar het, is, het bijzondere aan deze indeling is vooral ook dat hij dus een badkamer over de volle breedte heeft. Ja, en een echte grote douche waarin in staat. Ja, dus, gaan we even naar kijken. Ja, ja, ik ken het model. Kijk eens. Douche. Ja. Oh, je hebt een losse airco, dat is ook niet onverstandig. Nee, los aircootje. Ja, en, dus, aan, en achter jou hebben we het toilet natuurlijk met... Ja, met er nog een leggkast waar ik legplank in gemaakt heb. Dus, oh ja. Ja. Had je ook een legplank in dezelfde houtsoort? Ja, dat een beetje erbij gezocht, had ik nog wat liggen. Dat is wel het voordeel als je in het hout zit. Ja, ja, geweldig joh. Hey, en hiervoor heb je die Remor camper gehad, zei ja. je? Ja. Hoe lang heb je daarmee gereden? Ik denk 2,5, 3 jaar denk ik. Okay, want daarvoor was je nog geen kampeerder? Nee, mijn ouders zijn al 100 jaar kampeerders. Die hebben al 25, 30 jaar geleden al een camper gekocht. Ja. En daar gingen wij dan af en toe mee. En later af en toe mag ik hem zelf eens meenemen. Oh, dat is ook. En dan heb je het virus ook al gauw te pakken. Ja, dan, en toen heb ik een tijdje, dan heb ik een tijdje niet gecamperd. En op een gegeven moment krijg je een leeftijd dat je denkt, ja, het is toch weer gezellig. Leuk, om, leuk. Ja, ja, grappig. Een tijdje vliegtuig gedaan. Ja, en heb je vrouw nog moeten overtuigen? Of kwam die ook uit de kampeerfamilie? Nee, eigenlijk niet. Het was wel zo dat zij in het begin, zij ging altijd wel veel op vakanties, maar nooit echt kamperen, wel huisjes en dat soort dingen. Ze gingen wel altijd naar een vaste camping in Luxemburg, waar ze met de ouders hadden stond. Ja. Daar komen we nu ook nog af en toe, is heel gezellig. Oh, weet je nog welke camping dan? Ja, dat is Camping Biesen. Oké, dat is in Heidescheide Groend. Oké, grappig. Mooi gebied sowieso, Luxemburg. Ja. Deze camping ken ik dan toevallig niet. Maar, aan het water, heel mooi, aan de Saussure is dat. Oh, joh. Daar heb ik nog een illegaal... Daar heb ik nog wel illegaal zonder vergunning forellen gevangen. Ja, je kan daar ook vissen op de camping. En dan moet je wel een vergunningje kopen voor de dag. Ja, dat mijn dochter en ik staan wel eens te werken. Echt? Maar het kost meer blinkertjes dan dan zit je vast. Hè. Je zit onder de haven, vast met die bomen. Ja. Grappig, man. Ja. Maar je vrouw is vrij snel ja, om. Ja, we hebben echt al met de Remor ook heel veel schik. Ja, toen ik kleiner kwam, toen hebben we eigenlijk nog 1 jaar mee op pad geweest met z'n vieren. Ja. En dan kom je erachter dat de kinderstoel nergens kwijt kunnen. Dat je eigenlijk niks... Nee, dan wil je toch eigenlijk wat groter. Hè. Ja. Ik vind dit wel een briljant idee, hoor. Gewoon een box maken. Met met trasje eraf en boxje erop. En kijk, ze is nu 3 en ze kan in principe nog 1 jaartje hier en dan is het ook wel weer, dan moet ze ook leren om een gewoon bed te gaan. Ja, in een echt bed. Ja, ja, geweldig. Ja, dus mijn trasje ligt bij ons thuis op zolder. Oké. Okay, en hier ligt dan nog een kussentje, want daar hebben we de kinderstoel al staan. Oké, okay, dus tijdens het rijden? Ja, daar hebben we de autostoel van. Die hebben, dus hier is normaal nog een kussen. Ja. Maar hier staat dan haar autostoel. Ik heb de tafeltjes ingekort. Oh ja. Ik heb een ander tafelblaadje gemaakt. Oh joh, echt waar? Ja, anders dan zit je met doorloop elke keer naar voren. Ja, ja. Oh, slim. Dat is ook wel Dus goeie. Ik heb er nu gewoon een nieuw blaadje erop gezet. Ja. Wat heb jij nog meer veranderd dan die wagen? Ik heb warmteweer glas erin gezet. Oké. Okay, ja, of in ieder geval laten we plakken met een speciale folie. Dus 90% warmteweerend. Ja, ik heb een ander matras topper erop gelegd. Ja, ja, ja. En zwaardere gasveren. Op dat hefbed? Ja. Oh joh. Anders, want ik ging 50 kilo bij. Een topper. Ik heb zo'n dikke... Oh, dat is ook wel een serieuze topper. Ja, ja. Ja, want jullie slapen hier dus. Wij slapen hier, ja. Ja, ja. Ja, dan wil je ook wel comfortabel slapen. Ja. Ja, ja. Ja, graag. Hey, en je hebt die wagen op LPG staan, zag ik. Ja, LPG, omvormen erin. 2 Super B-accu's van 100 ampère uur. Hoppata. En een omvormen 1500 watt. Ja. En gasdetectie erin. Ja. En ik heb stelpootjes hydrauliek. Dat is ook wel mooi. En Rob, de vakanties. Waar ben je allemaal geweest met laten we eens beginnen met die Remor. Waar ben je daar allemaal geweest? Ja, we hebben eigenlijk Midden-Europa reizen doen we over het algemeen. We gaan sowieso heel vaak naar Frankrijk of Luxemburg. Ja. Tussendoor. We gaan proberen elke maand 1 weekend weg te gaan. Elke maand 1 weekend weg. Ja, dat lukt niet altijd. Maar... Dat zouden meer mensen moeten doen, jongens. Dan gebruik je dit ding tenminste optimaal. Ja. Maar het lukt niet altijd.
maar meestal wel. Nee, maar zomer en winter. En dan in de winter heb je wel met kerst en met oud en nieuw. Zo dat je dan, dit jaar proberen we het wel. Dat we met kerst en oud en nieuw. Oh, met kerst en oud en nieuw ook? Ja, ja, waarom niet? Ja, we hebben voor twee jaar terug een keer tussen kerst en oud en nieuw ook een beetje gestaan. Ja. Kan je dan lostrekken van de familieverplichtingen? Die komen wel na. Oké. Okay. Ja, dus daar heb je nog wel een week voor spelen. Voor de familie. Ja. Nee, en we zijn fan van Luxemburg. Dat gaan we voorjaarsvakantie. De afgelopen voorjaarsvakantie zijn we in Frankrijk geweest. Ook hartstikke leuk. Maar waar komt die liefde voor Luxemburg vandaan? Ja, vanuit mijn vriendin de oudheid, zullen we zeggen. Die ging met de ouders vroeger altijd naar Luxemburg. Oh, echt waar? Ja. Dat is echt nostalgie, zeg. Ja, maar. Echt nostalgie, ja. Trip down memory lane. Ja. Heet het dan zo mooi. Ja. En Luxemburg, Frankrijk. En wat wordt de vakantie voor deze zomer dan? Want over 2 weken ga je weg. Ja. Ja, we werken deze week nog en volgende week nog en dan gaan we er vandoor. Nou, heerlijk, ja, heerlijk. Ja, en we gaan nu dit jaar, de eerste kermis hebben we voorin al geboekt. Ja. Om de rust een beetje te hebben, zou ik maar zeggen. Ja. En voor de rest boeken we niks, gaan we gewoon te Bonnefoy. Lekker. Dus we gaan nu Duitsland in en dan via Duitsland proberen we naar Tsjechië te rijden. En dan via Tsjechië Oostenrijk in, proberen we Wenen nog mee te pakken. Oh joh, weekendje Wenen. Ja, en dan gaan we Italië in. En dan proberen we een beetje boven de meer langs te gaan. Oh, en dan richting Milaan. En dan Zwitserland in. Hoe lang? 8 weken? Nee, we doen 3 weken, maar we doen rustig aan. Als we niet halen, halen we het. Ja, dus we rijden ongeveer met die kleine jongens rijden we ongeveer 300 kilometer per dag. Oké, maar het is best een ambitieuze vakantie als ik het allemaal zo hoor wat je allemaal wil gaan doen. Dat is best ambitie. Vorig jaar hebben we het ook gedaan. En uiteindelijk vinden die meiden het ook hartstikke lekker om gewoon lekker in de camper te zijn. Want die zitten dan gewoon lekker naast elkaar. Ja. De kleine in het zitje, de grote lekker naast. iPadje erbij, kentekenspulletjes erbij, muziekje op. Oh, lekker. Een doosje rozijntjes. Ja. Een glaasje drinken. Een doosje rozijntjes, dat doet wonderen. Ja. Oh, dat weet ik nog wel van mijn kanijn. Ja. Van mijn zoon Maarten. Ja. Zijn dat nog steeds die rode doosjes? Nee, tegenwoordig hebben ze in allerlei variaties. Maar vroeger was het echt die ouderwetse rode, maar tegenwoordig heb je in allerlei kleuren. En ze vinden het ook leuk, joh. Als de camper bij ons huis staat, dan is het al vakantie. Oh, heerlijk. Ja. Dan zitten ze, weten niet hoe snel ze erin moeten komen. Het liefst meteen rijden. Dat is wel lekker. Ja. En jij hebt hem hier achter de zaak staan? Ja, ik heb hem uit de zaak staan. Ja. Oh, heerlijk. Ja. Dat is ook wel heel super. Fijn. Ja. En daardoor kan je hem ook heel makkelijk pakken natuurlijk. Ja, en ik pak hem neem vrijdagmiddags mee uit mijn werk. En we gaan zaterdag, zondags in Nederland. Ja. De weekenden pakken we altijd in Nederland. Ja. En dat is gewoon, dat zijn een beetje inmiddels al wel vaste campings geworden waar je een beetje plezier hebt, zeg maar. Oh, ja. Waar je echt leuk. Maar sta je altijd op campings? Nee, we hebben ook wel campingplaatsen gehad. Alleen met de jongens is campings wel veel lekkerder. Ja, dat kan ik me voorstellen. Ja, die stappen uit en die zien kinderen en die rennen. Dat is maar ook zo, tijdens de reis kan het ook wel eens een keer zijn dat we zoals nu gaan Italië, of dan is campings vaak slechter. Ja. En dan pakken we gewoon een camperplaats. Of een stadscamping vinden we ook leuk. Oh, dat is ook leuk. Dat we gewoon vorig jaar hebben we in Gras nog gestaan in Oostenrijk. Dat is een mooie stad, hè? Ja. En dan sta je gewoon. Ja. Kijk, voor de jongens, voor de meiden is de camperplaats eigenlijk niet heel leuk. Nee, want je zit er zelden andere kinderen. Ja, in Gras hadden we een heel groot natuurzwembad erbij. Dat was heel mooi. Ja. Dat is dan leuk. En dan kun je een dag langer blijven. En dan blijf ik een dag langer. Ja. Anders is het gewoon één nachtje inpakken en gaan. Ja. Ja, en dan zoeken we weer een leuke camping op. En als we een leuke camping hebben, dan blijven we 2-3 dagen. Ja. Och, en dan gaan we weer rijden. Ja, we doen 's ochtends rustig aan. En dat is met vrouwen sowieso. Hè? Ja. niet jagen met vrouwen. Ja, jij, 3 vrouwen aan boord. Ja, ik ben de enige man. Ja, af en toe mag een hond mee, dat is dan ook een man, zullen we zeggen. Dan zeg ik ook iets. Heb je een beetje aanspraak? Ja. Maar dan gaan we gewoon lekker ontbijten en dan rustig aan spulletjes erin. Ik doe altijd buiten, we vinden het altijd binnen. En dat zijn de standaard rituelen. Typische indeling. Zijn alle dakluikjes wel dicht? Ja, zijn allemaal dicht. Heb je checkt dat dan? Dat is je vriendin. Geweldig. Je moet nooit je eigen schuld geven als je het misgaat. Keihard blijven ontkennen. Ja. Ik weet zeker dat ik dat niet goed heb. Wat gaat er nou altijd mee? Heb je iets bijzonders wat altijd mee moet? Want ik zag daar die mobiele airco staan. Dat is eigenlijk pas dat we het sinds dit jaar gaan testen. Dat hebben we nog niet gedaan, mobiele airco. Okay. De wens is natuurlijk wel een dak airco ooit een keer. Alleen dan leef je ook weer licht voor in. Kost je je zou dat luik misschien kunnen verplaatsen. Ja, dat zou kunnen. Dus dat is nog even een ding. Maar goed, het moet ook allemaal wel betaald worden weer. En, dat is niet voor niks hoor. Nee, dat kost nog serieus geld. Ja. En ik wil ook liefst wel vrij kunnen staan, zonder dat ik stroom nodig heb. Maar dat lukt je prima met die 2 CKB-accu's? Ja, alleen met airco erbij gaat dat nog niet worden. Nee, nee.
Dan is die met 3-4 uur is het klaar. Ja, ik denk al eerder nog. Ja, precies. Ja. Waar zou je dan echt voor terugrijden als je ontdekt dat je het vergeten bent? Ja, dat zijn de paspoorten, denk ik. Oh ja, de paspoort. Ja, geweldig. Ja. Nee, en kijk, we zijn wel lekkere Bourgondiërs, dus een lekker glaasje wijn of een potje bier. Altijd iets leuks voor de kinderen moet mee. En dan hebben we het als de kinderen het naar zin hebben, wij het ook. Ja, super cliché, maar het klopt allemaal wel. Ja. En zijn jullie echte wandelaars? Of wat doe je zo als je zo onderweg bent? Of als je op een camping staat? Wandelen sowieso. Ja. Vooral als de hond ook meegaat, dan wandelen we sowieso elke dag. Wat voor hond heb je eigenlijk? Wij hebben een Labrador. Oh, of een Labradoodle. Labradoodle, van die krullen. Ja, zo'n kleine. Die verharen niet, hè? Nee, die verharen niet. Nee. Nou, die tante daar. Ja, ik ben allergisch voor verharende honden. Dus, echt waar? Ja, als ze in dezelfde ruimte zitten wel. Dan ga ik nichen. Dan zou dat een heel ander interview zijn geworden, mensen. Dus wandelen, een beetje, gaan we ook door fiets? Je hebt geen garage, hè? We hebben wel een fietsrek van achterop. Als we in Nederland op vakantie gaan, dan kunnen de fietsen mee. Op maar, de trekhaak waarschijnlijk ja, dan? Nee, ik heb vast achterrek, dus ik schuif het er zo in. Ja. Of we pakken een taxi, als we bekend staan. Ja, bellen een taxi en dan gaan we de stad in. Of we pakken de bus, of de tram, of de trein. Dat is ook leuk, hè? Openbaar vervoer zie ik nog eens een keer wat anders van de stad. Dat, Dus, nee, je moet een beetje innovatief zijn, denk ik. En kijk, als je op een kijk, we zijn 1 of 2 dagen op een camping en dan gaan we toch weer rijden. Ja. Hey, en bijzondere hobby's, want jij appte mij met een hele bijzondere hobby. Ja, ik heb een enorme voorliefde voor motors, DW. Kijk, dat was ook een belangrijke reden dat ik eventjes bij je Rob langs wil. Ja. Want wat voor motors zijn dat dan? Ja, ik heb een qua wegmotor rij ik een Ducati. Ja, een ding. Ja, een Ducati man ben ik. Ja, een Ducati rijder. Stuk Gati noemen ze dat wel. Stuk Gati, je moet wel kunnen sleutelen. Ja. Nee, maar tegenwoordig is dat niet meer zo. Oh, is dat? Okay, ja. Nee, maar goed, dat is wel het gezegde natuurlijk. Ja. En, Ducati, even voor intiem uitleggen jongens, Ducati, stuk gaat die. Ja. Dat had ook vooral te maken met geluid van die droge koppeling. Hè? Want dat is al een nieuw type, heeft dat ook niet meer. Oh, er kan er wel eens optie erbij, maar mijn heeft het ook niet. Dus Ducati, daar ben je, dat is het rijgedeelte. Ja. Maar daarnaast... Ja, dan heb ik nog een voorliefde voor oldtime racers. Oldtime racers. Ja. En daar gaan we ook even kijken. Ja, zeker. Ja, lijkt me leuk. Nou, en ondertussen rij ik dus achter Rob aan. Want hij heeft zijn camper op de zaak staan hier in Barneveld. En hij woont zelf in Achterveld. En dat is 5 minuutjes, zei hij. Dus dat is wel heel erg luxe. Dus ik ben wel razend benieuwd naar die motorfietsen. Klassieke racers. Klassieke racemotorfietsen, ja. Nou, daar sloeg ik wel even op aan, zeg maar, toen ik door alle post heen ging. Dus ik ben heel benieuwd. Ik ben bij Rob in de achtertuin. Nou Rob, laat het nog maar een keer horen dan. We doen even het vee en het kindje naar binnen, want dat maakt wel herrie. Vind je ook maar even naar binnen, dat maakt zo'n herrie. Kom maar Fien, even die kant op. Zo, ja goed zo meisje. Nou Rob, laat maar even horen dan. Een bruut ding, man. Heb je nog vrienden hier in die wijk, of niet? Nee, hè? Je hebt geen vrienden in de wijk. Nee, wat een beest, joh. Gaaf, wat hè? Een beest. Ja. En je zei net 217 pk of zo, toch? Ja, op het achterwiel. Ja. Op het achterwiel. Ja. En wat is het, hoe heet het, een Ducati? V4. V4, ja, Panigale. Ja, dus, met computergestuurde voorvork, achterveren. Computergestuurde voorwerp? Ja, er zit een draadje aan, zou ik maar zeggen. Ja, ja. Dus hij krijgt via de computer een signaal. Dus je hebt mappings, verschillende mappings die je kan kiezen. Oh joh, echt waar. Ja. Wat een beest. En die kuip heb je zelf... Normaal is het een buikschuiver eigenlijk, dus een echte racer. En je hebt er een Tuono van gemaakt eigenlijk. Ja, we hebben er een originele naked bike van gemaakt. Want een Street Fighter is natuurlijk, is natuurlijk wel te koop, maar... Wat een beul van een machine, joh. Maar dat was niet de reden, hè? Want we zijn hier... We zijn hier voor een andere. Ja, kom mee. Dan gaan we eens kijken. Ja. Nou, dan komen we in het heilige der heiligen. Dit is dan het fulltimer gebeuren. Zo, en een eigen werkplaatsje ervoor.
En dit zijn de oldtimers. Een Kreidler van Venue, jeetje. Ja, dat zijn de oude GP-races. Dat is echt een begrip, hè, dat van Venue. Ja. Die hadden toch ook een wankelmotor, of is dat deze? Ja, dat is de 1000 wankelmotor. Ja, dat kwam ook bij Van Veen. Ja, dat is een hele zeldzame. Die had ik in toen ik nog een jochie was, had ik daar een poster van op mijn kamer. Ja. Ik heb hier nog een poster van Hans Spaan. Oké. Ik ga het even bijpakken. Kijk eens. Kijk, dat is Hans Spaan. Oh joh. Op deze. En die heeft op deze... Nou nee, dit is een replica, ja. maar met originele onderdelen. Oké. Want ik vind niet dat je het origineel mag noemen als het niet origineel uit de fabriek komt. Nee, dat snap ik. Ja. Dus ik heb zo lang gezocht naar allemaal originele onderdelen, dus ik noem het een replica met originele onderdelen. Hé, en waar komt die voorliefde voor dit soort racers vandaan dan? Nou ja, toen ik... vroeger toen ik 15 was, toen wilde ik al Kreidler rijden. Ja. Wie niet? Ja. Wie niet? Ja. En dat was, toen had je al wel de MT's en dat soort brommers. Ja. Alleen ik wilde Kreidler rijden. Ja. En later... Want hoe zat dat ook alweer? De mietjes rijden op een Zundapp. Ja. Laten we dat maar zeggen, DW. Dit gaat volgens kosten, jongen. Dit gaat volgens kosten. Ja. Ja, oh, dus, joh. En Kreidler is wel een beetje blijven hangen eigenlijk. Ja, dat snap ik. Dat snap ik. Ja. Hey, en dit is, hoeveel cc is dit? Dit is 50 cc met een GP-blok. Dus een originele GP-blok. Ja. En de watergekoelde GP-blok, 50 cc, en die kan 200 km per uur halen. Hoeveel? 200 km per Serieus, uur. Serieus? Ja. Jeetje man, wel sneller. Iets minder 50 dan 50 cc. Ja, iets minder dan 15 pk. Ja, maar dan op dit soort bandjes. Hè? Ja, dit zijn nog originele slicks uit die tijd. Kun je niet meer mee rijden hoor. Want er zijn ook magnesium gietwielen. Ja. En ze zijn wel gespoten, maar magnesium zit eronder. Ja. En dat is magnesium verouderd. Dus als je ermee zou willen rijden, dan kan zou zomaar, je... Dus, hij loopt wel, hij draait gewoon. Het zou zo kunnen breken, hè, dat magnesium, als het op een gegeven moment verouderd is. Ja. Hè? Ja. Fantastisch, wat een beest. Ja, 200 km per uur. Ja. En deze? Dit is eigenlijk ook... Er is ook een GP-race van Nico Polane geweest. Die heeft daar meegereden? Ja. En tenminste met het basisframe. Het kuipwerk heb ik zelf nagemaakt op basis van foto's vanuit die tijd. Dit is eigenlijk de hele samenstelling van zoals die daarmee geraced heeft toen de tijd. Zo. Ja. En is dat ook een 50 cc? Ja, is ook een 50 cc. Dit is nog een zandblok. Dus de kenners onder ons weten dat. Een zandblok? Een zandgegoten blok, ja. Oh, ja. Kreidler had toen voor de raceafdeling aparte gietstukken. En hier is nog een zandgegoten blok onder. Oh joh. En dat is ook gewoon heel zeldzaam. En dit haalt ook de 200? In principe zou die, als de vertanding goed is, dus tandwielverhouding en een beetje wind mee misschien, zullen we zeggen. Dan moet hij dat ook kunnen halen. Het ligt een beetje welke circuit ze reden, maar Palaan heeft er met GP's mee gereden in 72. Ja. Hey, en hier heb je nog een hele dikke luchtgekoelde trommel. Dat is ook een magnesium trommel. Oh joh. Ja. Ja, het mocht allemaal niks wegen natuurlijk in die racerij. Nee, en daar heb ik dan goed in het vet staan, want magnesium verouderd natuurlijk ook. Ja. Want wat weegt zo'n motorfiets? Heb je enig idee? Deze weegt iets meer dan 50 kilo en deze weegt exact 50 kilo. Ongelooflijk, ja. 50 kilo. Ja. Ja, je tilt hem zo op. Ja, ja. Ongelooflijk. Maar dit is echt hobby, hè? Dus je hebt het helemaal gerestaureerd, maar rijden erop doe je dus niet meer. Nee, ze zoeken naar onderdelen geweest en proberen ze veel mogelijk originele onderdelen te vinden eigenlijk en te zoeken. Ja. En dat heeft 3 jaar geduurd, denk ik, voordat ik hem bij elkaar had. Ja. Dus het frame is een replica frame. Dus dat is eigenlijk door een kenner gemaakt die tekeningen. Er zijn tekeningen van. Ik heb ze hier ook nog. Aha. Dus tekeningen van het frame. Ja, geweldig man. En dit zijn ook alle tekeningen van het blok en zo. Dat heb je ook allemaal. Ja, dit is origineel Kreidlerblok, zeg maar zeggen, van oudsher. Ja. En er zijn natuurlijk allemaal mensen die dat verzamelen. Ja. En even kijken. Dit is dan ook een tekening van het GP, een beetje een chaos. Dit is een tekening van het GP-blok. Ja. En heb jij dat ook helemaal uit elkaar gehaald dan? Het blok, dit blok is nog nooit uit elkaar geweest. Dat is nieuw, van Veen van de Schap afgekomen ooit. Ja, okay. En dit blok heb ik wel uit elkaar gehaald. Ja. En dit is dan de tekening van het basisframe. Ja. En aan de hand van deze tekening is dat frame dus ook gemaakt. Is dat T-frame gelast, ja. Zo, ja. Wat een hobby, joh. Hey, en hier, ik zie hier nog een volgend project staan. Of, Ja, dat is een heel bijzonder project. Dat is in de opbouwende fase. Dat ben ik zelf aan het maken. En dit is voor de 12 versnellingskruider. Een 12 versnellingen? Ja. Oh, ja.
Dat is helemaal zeldzaam, DW. Ja, geweldig. Ja. En dat heb je, heb dat blok al? Heb je dat ja, al? Dat heb ik, ja, dat blok. Zo, ja, dat is een zandgegoten blok. Oh, geweldig. Er zijn maar een paar van in de wereld. Ja, magnesium. Oh, ja. Helemaal magnesium. Ja, dat is helemaal magnesium, ja. Ongelooflijk. Ja. Ik zie daarachter ook nog wat staan weg. Ja, dit is nog een frame van polyester. Oké. Okay. En daarachter staat nog een zelfbouwer. Die heb ik helemaal zelf gebouwd. Zo. Ja. Nou, je zit aardig in de hobby, de hobby spul. En dan heb ik daar nog wat onderdelen, wat ik nog wat reserveblokken en wat materiaal. Hoe vaak ben je te vinden in het schuurtje? Nou, soms als ik druk ben, werk ik wat minder. Maar als ik wat meer vrije tijd heb, dan kan ik hier uren verdoen. Het is ook echt een mooie, schone werkplaats, man. Alles keurig geordend, opgeruimd. Wat ik leuk vind, is dat vroeger, toen deze racers reden, deden die jongens het ook allemaal zelf vanuit huis, vanuit de schuur. En dat was, kijk, Van Veen had op een gegeven moment wel een raceafdeling. Maar de coureurs die reden waren ook monteurs. Ja, ja. Maar dus het zou ook wel leuk zijn om een keer zo'n rit nog. Want ik denk dat er nog wel mee gereden wordt. Ja, er zijn demo's. Er worden demo's gegeven. Er zijn verschillende clubs in Nederland die dus race-demo's geven. Ja, en er wordt dan op oude of straatcircuits gedaan. Dus dat zijn in dorpen waar vergunning verleend wordt voor races. Ja. Ga ik ook vaak kijken. Alleen, ik vind het zonde om ermee te rijden. Ja, en, kan ik me ook wel wat voorstellen. Ja, je moet... er zijn heel veel van deze replica's die ook gewoon met modernere technieken rijden. Ja. Dus modernere cilinders, modernere... En dit is allemaal nog gewoon oud en origineel, waardoor je... Ja, ik vind het zonde om dat... Ja, dat snap ik. Ja. Ja, dat snap ik. Gaaf, man. Hé, en met de camper, bezoek je dan wedstrijden? Of daar gebruik je de camper nog niet voor? Nee, dat is wel ooit het idee geweest. Ja, met mijn volgende Remor hadden we dan wel een garage achterin waar mijn motor in kon. Ja, ja, ja. Alleen, je hebt natuurlijk hobby en privé. En de kinderen vinden het niks om de dag langs te staan. Nee, dat is ook zo. Dat is voor jou natuurlijk hartstikke gaaf. Maar de rest van het gezin, die moet je dat, maar niet aandoen. Nee. Ja, maar je kan wel zeggen dat je een hele bijzondere hobby hebt, Rob. Ja, ik vind het echt heel erg de moeite, man. Echt ontzettend gaaf om te zien. Heel blij mee. Leuk. Heel leuk om te doen. Leuk. Hey, ontzettend bedankt voor de rondleiding. Ja, en leuk dat ik je camper mocht zien. En, en dat pretschuurtje natuurlijk. Dus ontzettend bedankt. Ja, jij ook bedankt. Ja, leuk, graag gedaan. Ja. En jullie bedankt voor het kijken, beste mensen. Echt. En geef deze nog even een duimpje als je dit een leuke video vond. En word gelijk even abonnee op mijn YouTube kanaal en druk even op dat belletje, dan mis je geen enkele video meer op maandag, woensdag en vrijdag. Bedankt voor het kijken. Doei.